Dat is wat we nu al. Deze maand in samenwerking met. Fitbox unboxen, weer eens een keer met Mark. Superleuk. Nou, dat is heel lang geleden. Dus dat, misschien dat mensen daar heel blij van worden. Ik word er altijd ik word blij van je, schat. Het is een leuke blij. Maar goed, we gaan het dus we gaan het doen. Het laatste. Ja, de vorige keer had je het over Duitsland. Toen was ik aan het gamen. Dat was Princess Buttercup The Revenge. Ja, het was heel moeilijk. Dus, daar was ik helemaal in. Ja, precies. Splinter Cell is wel echt mijn game. Oké. Okay. Maar eigenlijk maar één spel dat ik echt speel. En dat is dat spel. Dus daarom deed ik alleen dit. En nu kan ik het een beetje hebben ook over Duitsland. Dus ik ga dit ook een beetje vergelijken met Duitsland. Want wat je in Duitsland krijgt. Je was enthousiast voor, over Duitsland. Ja, toch, serieus. Op een gegeven moment had zelfs ik zoiets van. En dit gaat er ook in. En dit gaat er ook in. En dit gaat mee. Want dit is 2 euro en bij ons 12. Ja. Dat is echt. Ik heb nu een kast vol met spullen voor mannen. Ja. En het heeft me echt 15, 20 euro gekost. Jou. Heeft het jou 25 euro gekost? Of heb ik betaald? Het hele weekendje heeft me 200 euro gekost. Oh, is dat zo? Maar goed, maar. Dus we gaan dus de Fitbox à la Germany doen. Germany. Ik vind het een leuk idee. Gas machen! We gaan het doen. Oké, nou. Zal ik het er gewoon dan uithalen en dan zeg jij er wat voor? Is dat een goed idee? Jawohl. Nou, dit is een lege verpakking. Kijk, dat is typisch Nederlands. Iets verkopen en er zit er niks in. Want in Duitsland... Nou, dit zit erin, hier. Oh, staat dat de Siaya. Oké, Siaya. En dat is eye cream. Ziet eruit als wat je bij de drogist kunt kopen voor een vervelende aandoening tussen je tenen. Nou. Zo. Zie je? Zo. Het is net zo'n, kijk, medicijn. Ja, vind je het een medicijn? Renners food. Siaya. En dit moet je op je ogen doen. Eye cream. Augencreme. Nou, dat is toch leuk. Maar, Het is, Maar wat is het voor? Het is voor rinkel hier zo. Maar zie je het zo, zo'n pipetje zo van, dit moet je op plekken doen waar je normaal niks... Niet goed bij komt. En moet het in je oog? Nee. Ja, het moet in je oog. Nou ja, kijk, dan moet je hier, dan krijg je van die kraaienpootjes. En dan moet je het daar zo doen. Zie je, weg. Nou, het werkt gewoon. Serieus? Hier op de kraaienpoot? Op de Ja, je hebt er maar één. Ik heb er meerdere. Dat is wel een beetje jammer. Nou, ik heb hier ook nog een soort tweede vleugel van die kraai. Het is een bal. Die zit eronder. Zullen we verder gaan? Of zullen we het gewoon een uur over? Ja, we gaan verder. Oh. Dus ik zit iets heel groots in en ik zit heel moeilijk te... Moet ik het doen? Nee, wacht. Oh, kijk. Kijk nou. Je laat me gewoon schrikken. Is het een blush? Ja. Nou, dat is leuk. Er staat iets op. Ik weet nu onderhand wat blush is. Dat is voor op je wangen. Make your statement. Mark, maak mijn statement. Kom. Je gaat nu even een statement. Hij wil zo niet dat ik nu een statement maak. Jawel, je gaat nu even een statement maken. Ik moet hem eerst open krijgen. Ja, oh, heb je er ook zoveel moeite mee? Ik heb ook heel erg veel moeite met verpakkingen. Waarom hebben ze dat gewoon niet gewoon... Ja, weet je dan... maar er is een logica. Er zit een opening aan. Dus je gaat nu een statement maken bij mij? Heb je niet een grotere? Hebben we. Oh, wacht, dat past niet. Nee, dat past niet. Oh, kijk, er zit er ook eentje in. Oh, nou, die mag je ook gebruiken. Wil je die gebruiken? Nou ja, ik gebruik. We gebruiken, sorry, dames en heer, die ene. dit is de kleur. Roze. En dit is het kwastje dat erbij zit. Leuk. Kijken er ook mannen naar mijn kanaal? Ik ben trouwens wel benieuwd. Ja, oh. In ieder geval, wat? Doe eens niet, ik ben nog bezig. Kijk toch wat hij doet. Oké. Okay. Je gaat ook zo naar beneden. Mijn gezicht loopt toch niet zo? Is het een mooie statement? Maak je een mooie... Nou. Ik weet waar ik vanavond naartoe kan gaan. Een beetje rood, zo van ik heb iets te veel gedronken. Ja, want ik heb mijn hoofd zo vast. Zo. Nou, leuk. Hij is ook op. Wat gaat het snel? Nou, dat is, dat is leuk. Nou, gaan we verder? Is het wat, jongens? Ik vind het een beetje te veel. Het is een beetje een flinke kleur. Ja, je hebt het ervan. Dat past niet. Je hebt het goed gedaan, maar je hebt een stem. Oh, nou kijk, hier ben ik heel blij mee. Wow! Ja. Dit is een grote verpakking voor het eerst. Nee, maar hier ben ik heel blij mee. Ja, dat snap ik. Want er staat Sublime Soft op. Je moet het even laten zien, dan weten mensen ook wat het is. Micellair water. Micellair water. Nou, ik zie... Micellair water. Michelangelo... Water. Ding.
En dan zie ik dus al die beautybloggers en die zijn er helemaal lyrisch over. En ik vraag me echt af, waarom? Dus hier ben ik heel enthousiast over. Dat vind ik wel leuk. En ik vind een vrij... Nee, dat kan je niet drinken. Nee, ik wil het proeven. Maar wat zit erin? Nou, dat weet ik niet. Hypoallergeen. Volgens mij is het water. Reinigt, verwijdert make-up, toniveert nou, en kalmeert. Wat is toniveren eigenlijk? Ik zou het bijna wat opzoeken. Je moet eventjes een watje pakken. Ik zoek het even op. Kan je mijn roesje er weer af? Toniveren. Dat is wel ik zoek het even op, jongen. Toniveren. Toniveren. Nou ja, het is parfumvrij, alcoholvrij. Dat is een meneer in de US. Is het toniveren? Ja, is een meneer in Tony de US. Farron. Maar dat is toniveren. Nou, dat is toniveer. Je moet het toniveert. Toniveert. Echt, het betekent gewoon niks. Refreshing tone. Ja, zie je. Kom je weer dus bij schoonheidssalon. Die dus een woord verzonnen hebben. Ja, maar ze hebben een woord verzonnen. Dat zie ik tegenwoordig ook bij de Albert Heijn. Dan hebben ze van die verpakkingen. En er zit een vlees in. En dan staat erop malsappig. Malsappig. Is dat een woord of is dat twee dat woorden? Dat staat erop. Dus nee, het wordt gebracht als één woord. En dat is gewoon natuurlijk een of andere media marketing term. Malsappig. Extra. Wat? Het is niks. Het is geen woord. En dit ook. Toniveren, getoniveerd. Weet je wat? We zetten er iets op dat niemand snapt. Dan denkt iemand dat is goed. Nou, troep. Mary Kay. Mascara. Wimper. Ik denk het ook. Nee, mascara. Maar waarom... Ik heb zo'n lippenkleurtje van de Mary Kay. Ik heb ook soms het gevoel dat gewoon elke keer in die filmbox dezelfde spullen zitten. Nee, dan weer van dat merk, dan weer van dat merk. Ja, het merk is mascara wel zo. Potloodje. Mascara potloodje. En dan weer van die. Maar kijk, ten eerste is heb ik nog nooit... Nou, kijk. Maar het is een andere kleur. Ja. Wat zou je ervan vinden als ik zo'n kleur op... Wat dat betreft is dit dan weer wel leuk, want het is weer iets anders dan... Nou, het is kleurig, anders dan... Hey, niet onder de bal, oh, los het eruit. Nee, natuurlijk niet. Niet? Het is niet raar. Heel vloeibaar. Het is plum. I love plum. Wat gaan we doen? Hoe moet dat? Ik ben helemaal stil. Is het... Nou, ik vind het enig. Hey, kan ik dit of kan ik dit? Je hebt best wel lange wimpers. Heck yeah. Dat is een van mijn 7 schoonheden. Nou, hey, ik vind het niet lelijk. Ik hou niet van... Ja, maar moet je naar beneden kijken. Onder naar beneden die ene... kijken. Oh. Je moet naar beneden kijken. Ja. Ja. Nou goed, schat. Wat enig. Het voelt wel. Je kan wel een beetje micellair water nu gebruiken om het af te halen. Dat is een goede test. Maar je moet een beetje... Nee. We hebben hier een... Nou, vouw het dan even. Vouwen, ja. En dan? Moet ik dan moet je een beetje zo. Nee, niet zo. Zo. Ah, ja. Haal het eraf. En nu? Nou, dan moet je het eroverheen wrijven. Is er een bepaalde tactiek? Nou, ik doe het met watjes, dus dat is nu, moet je een beetje... Hey! Nou, ik vind het wat. Ja, dus je hebt nu ook eronder, hè? Dus je moet is het in één keer? Of niet? Komt er nou nog meer vanaf? Nou, je had daaronder ook nog een beetje. Zo. Maar goed, nu kunnen jullie wel... Ik heb het gevoel alsof je het niet in je ogen moet krijgen. Auw! Mag ik nu iets zeggen over dit product? Of, ja? Ga vooral je gang. Ik hou niet van gekleurde mascara's. Ik ben natuurlijk een oudere dame. Ik hou niet van mascara's. Ze voelen niet lekker. Maar deze vind ik heel mooi. Deze ga ik ook echt voor het najaar ga ik het bewaren. Het is plum. Plum. I love plum. Dus plum is pruim. Hè? Dus het is een beetje donker paars. En dat is een mooie kleur. Dus daar ben ik blij mee. Maar er zit nog bruin. Één ding in. Ja, bruin. Ivoor zwart. Nee. Het is zwart of het is wit. Kijk, maar... En nog iets van Mary Kay. Mary Kay. Oh, dat andere was... Oh, dat andere was... Misschien heeft het met elkaar te maken. Nou, anders dan oh, misschien het is merk. Dat plum. Is dit plum? Nee, zeker niet. Dit is babyblauw. Ha, zie je? Kan ze zelf ook verzinnen. Nou, heel goed. De nonsensnamen. Nail lacquer. Maar je zegt het wel. Dus dat is dan jammer. Nee, ik verzin het te pakken. Even kijken hoor. Mijn hemel, wat een kleur. Het is wel heel blauw. Okay. Nou schat, staat je enig. Dit voor je. Het is een kleur dat je denkt... Heel blauw. En even vlug opgedaan. Oké, krijg ik dit ook snel eraf? Of nou, je moet even wachten tot we klaar zijn. Dan mag je het eraf halen, oké? Dan ga ik even...
Werkt, nee. werkt dat ook hierbij? Kijk eens aan. Wat een wonderspul. Dat is meteen een soort... Nee, want dit is, dat komt omdat het nog nat was dat je het eraf haalt. Niks ervan. Het is er gewoon vanaf. Nou, oké. Okay. Ik ga even kijken. Welcome to Paradise Edition. Nou, vond jij dit paradijselijk? Dit? Je hebt, nou ja, die kleur van... Ja, dat is dan blauw, ook het enige. Die was hetzelfde blauw als wat hier. Het is heel blauw. Zal ik zeggen hoeveel het kost allemaal? Oh, staat dat achterop? Ja, dat staat erop. Oh. Achterop ook. Oh. Nou, dat micellair water, dat is 7,95. 4 euro Duitsland. Mary Kay Zen in Bloom Collection nagellak 10 euro. 5 euro Duitsland. Ja, nou weet je, het, volgens mij is het ook Duits, Mary Kay, het merk. De mascara, waar zijn we? Hier, 16,95, ook van Mary Kay. 2 euro Duitsland. De Beauty UK Blush 3,95. Hebben ze niet in Duitsland, want dat is UK. En de Siaye Vitamine E oogcreme. Hebben ze niet in Duitsland, want dat is te gevaarlijk. Lijkt namelijk op medicijnen, dus dat gebruiken ze daar niet. Aanbijencreme. Okay. Aanbijencreme. Bijvoorbeeld. Serieus. Nou, dat was het. Ik vind hem heel leuk. Ik hou me nog in, maar jij begint over aan. Ik vind hem leuk. Wat vind jij het leukst? Wat ik het leukste vind? Ik vind het allerleukst dit. Wat vind je het leukst van wat in de box zat? Oh, ik vind het allerleukst dat je gratis medicijnen krijgt. Nou, altijd leuk. Helemaal gratis top. Medicijnen. Voor je ogen. Ja. Anti-oog. Nou, ik vond het leuk dat je het ook allemaal een beetje hebt uitgetest. Ja. Want dat helpt toch wel? Is je hebt, echt leeg? Eigenlijk heb je alles... Wat je niet hebt uitgetest is de blush. Mag ik dat dan nog even doen? Je hebt alles op je gezicht gesmeerd behalve de blush. Ja. Nou, dan moet er ook blush bij. Ik doe wel even zo. Doe maar even blush. Blush me. I blush you. Are you pretty? Oh, ik deed het duidelijk verkeerd, want jij doet alleen maar één streep als het ware. Ik deed namelijk ook beneden nog. Het is wel een beetje heftig. Ja, je moet het een beetje blenden, hè? Oh, heb ik dat niet gedaan? Blenden? Nee, maar je hebt gewoon flop. Ja, maar weet je, jij hebt ook gewoon een mooi ding. Hallo. Het is net alsof ik een knal van Mars heb gekregen. Ja, hè? Ja, mannen, die hebben dat niet echt. Dat is niet echt. Kijk, dan moet je eigenlijk even zo een beetje. Nog een. Zo, kijk. Nou, op de camera ziet het er anders uit dan in het echt. Ja, maar op de camera is het net alsof ik even te veel gedronken heb. Ja. Om er echt in zo'n shine van. Pat! Ja, in het echt ziet net het er zoals gewoon vroeger. Best wel. als een vlak, wilde ik zeggen. Het ziet er leuk uit. Ja, ik weet het ook niet. Nou, bedankt voor het helpen weer. Het is leuk. Geen dank. Ja. Volgende keer moet je de mensen laten zien wat een troep het hier geworden is. Vind ik. Ja, want, zal ik een stash video maken? Oh my god, het is echt werkelijk. Het ziet er niet uit. Wat hier allemaal staat. Ja, ben je klaar? Nou, het is redelijk, het is redelijk geordend. Ik wilde het zeggen. Het zijn stapeltjes. Het is een beetje jouw bakjesverhaal. Zeg maar. Je bak je hier met spullen, bak je daar met spullen. Oké. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei. Smile, feel pretty.